Het debat waar houden in koffieshop De Os in Leeuwarden onder het genot van een jointje. Het is het derde debat in de Riga van Fjouwen door het hele land. In Nederland worden koffieshops gedoogd, maar de onvier is illegaal. En dat moet oors. Wij denken dat met een gereguleerde teelt, waarbij de lokale overheid zoveel mogelijk de eisen stelt aan de teler, aan kwaliteitseisen, wat voor middelen die daarvoor kan gebruiken, hoe die dat op een fatsoenlijke manier doet, zonder stroom te stelen, zonder allerlei andere rare fratsen uit te halen. Dat we daarmee een situatie creëren waarin de samenleving van de criminaliteit af is, van de overlast, waarin coffeeshops, waarin telers heel duidelijk weten wat kan en wat niet kan, waarin de consument een ecologisch verantwoord schoon product krijgt voor een concurrerende prijs. De politieke wien die het landelijk waait in de krek in van hudder ompakken. In daarmee liep het legalisering 4 voet. Nevens de vereniging tot opheffing van het cannabisverbod binnen het krek de lokale politici die de wien keren lieten kennen. Er kwamen 2 rietsleden op het debat. Lokaal in Ljouwertjes worden bijvoorbeeld, ik bij de laatste debat over coffeeshops, meerderheid van de RIE instemd had om zaken mee in te perken. De openingstijden ben gelijk blijven, waar ik de burgemeester werd de opdracht doen als meerderheid van de RIE om in Den Haag te lobbyen voor de legalisering van de achterdoor van coffeeshops. Maar als je het vrijgeeft, dan komt op ieder hoek van de straat een koffieshop volgens mij en daar zitten we beslissend op te wachten. Het 4e debat is in Den Haag. Na de debatten moet er een voorstel uitrollen hoe de coffeeshops legaliseerd worden kunnen.